Minder boerenbedrijven, maar ze worden wel steeds groter. Het is woensdag 18 november. Dit is Zeeland Nu. Samenwerken om te kunnen overleven. GGD houdt duizenden tests over. En Sinterklaas in de tv-studio. Dag dames en heren. Het aantal landbouwbedrijven in Zeeland is in de afgelopen 10 jaar met 13% afgenomen. Maar de bedrijven die er nog zijn, worden wel steeds groter. Dat blijkt uit cijfers van het Centraal Bureau voor de Statistiek. Veel bedrijven moeten wel groter worden om te kunnen overleven. Ja, door de jaren heen zien we natuurlijk de schaalvergroting doorzetten. En dat is enerzijds vanuit rendementsoogpunt. Ik zou bijna zeggen vanuit noodzaak dat onze telers, zowel in de veehouderij als in de akkerbouw, in de plantenteelt, dat de schaalvergroting doorzet gewoon om op de kosten te letten. Nu zegt u uit noodzaak, het is dus niet altijd helemaal vrijwillig. Dat is niet altijd helemaal vrijwillig. We zien dat mensen de samenwerking opzoeken omdat alleen werken dat vaak ook een uitdaging is. Dus je kunt met meerdere personen kun je ook meer dingen aan. Maar ook als je machines deelt kun je met eenzelfde vaste kostprijs kun je meer hectares, dus meer eenheden beboeren, wat de kostprijs drukt. Is het ook nodig, die schaalvergroting? Red je het als boer anders niet meer? Nou, we zien natuurlijk wel dat het voor bedrijfsopvolgers erg lastig is om een bedrijf over te nemen. Er zijn mensen die haken af vanwege wet en regelgeving. Denk aan stikstofdossiers, alle wetgeving die erbij hoort. Het financiële rendement dat erg laag is, waardoor bedrijfsopvolgers zeggen ik zoek iets anders, ik word geen boer. En die grond die komt wel beschikbaar. Die grond is ook een enorm kapitaalsintensief iets. Dus we zien daardoor ook gewoon gedwongen samenwerkingen ontstaan om toch die eenheden te kunnen beboeren. Een bedrijf laten groeien kan op verschillende manieren. Door overnames bijvoorbeeld. Maar landbouwgrond is heel duur, dus dat werkt niet altijd. Je kunt ook samen gaan werken met collega's in de buurt. Dan richt je samen een bedrijf op en kun je samen het werk doen. Dat hebben ze in Kamperland gedaan. Je bent alleen, je bent bezig, helemaal alleen. Slagkracht heb je eigenlijk niet. Je moet toch alles doen, inpikken, uitpikken. Ik vond de gezelligheid ook steeds minder worden eigenlijk op het eigen bedrijf. En zo is het eindelijk een nieuw Kampen ontstaan in een VOF-vorm. Het is leuker om samen te kunnen werken, Klopt. Maar financieel lijkt het me ook aantrekkelijker. Financieel is aantrekkelijker. Iedereen had een kipwagen, iedereen een zaaimachine, iedereen had een ploeg. Ze hebben op één hoop gehoord en hebben voor alles en met één ding terug kunnen kopen. Dus zo is natuurlijk ook de investering is ook een ander verhaal. Was het noodzaak om samen te gaan werken of had u het alleen ook wel gered? Alleen had ik het ook wel gered, maar dan had ik misschien nu op dit moment toch eens even in het licht gekeken van wil ik zo verder gaan? Wil ik eigenlijk nog geen jaarsalaris overhouden op dit bedrijf? Tegen een minimumloon moet je dan je werk doen. En nog in je eentje ook? In je eentje. En de investeringen zijn zo gigantisch. Ik bedoel, er mooie jaren voor werken voor dat terugverdient. Want dat kan je uitrekenen, maar je kan het naar jezelf toerekenen. Maar meestal kom je dan tekort. Dus deze stap, heel tevreden mee? Ik ben een blije collega-boer, mag ik wel zeggen, in de VOF. De rechtszaak tegen de 44-jarige moeder uit Terneuzen die haar 2 dochters jarenlang seksueel zou hebben laten misbruiken door haar vriend en door anderen, is vanochtend stilgelegd. De advocaat van de vrouw vindt dat de rechtbank partijdig is. Er zou te weinig rekening worden gehouden met de gezondheid van de vrouw die nierproblemen heeft. De advocaat heeft de rechtbank daarom gevraagd. Nu moet eerst een zogeheten wrakingskamer beoordelen of deze rechters de zaak gewoon kunnen blijven behandelen. Maandag werd tegen de 47-jarige vriend van de vrouw 6 jaar cel geëist en tbs. Er zijn coronatests over in Zeeland. Elke week maar liefst 5000, dat meldt de GGD. Men maakt zich daar zorgen over het teruglopende aantal mensen dat zich laat testen op het coronavirus. En roept op om je toch vooral te laten blijven testen. Want het zou nu allemaal razendsnel gaan. Ik ben bang dat mensen tegenwoordig misschien nog met de slechte berichten van voorheen in hun achterhoofd, van de lange wachttijden, etc. denken, ik ga me pas testen als ik heel ziek ben. Maar de wachttijd is inmiddels ontzettend kort, korter dan die ooit is geweest. Dus dat is al lang achterhaald. Dus we willen graag dat iedereen met enige verkoudheidsklachten, ook al is het alleen maar keelpijn, zich laat testen. Want ik kan bijna niks hebben, maar wel mijn oma in het ziekenhuis doen belanden.
Zorgcentrum De Wieke in Zierikzee is weer helemaal coronavrij. Het zorgcentrum werd zwaar getroffen de afgelopen tijd. 23 bewoners en 30 medewerkers liepen het coronavirus op. 5 bewoners overleden eraan. Nu lijkt de uitbraak achter de rug. Als het aan de ChristenUnie in de Tweede Kamer ligt, wordt er geen tol meer geheven voor een rit door de Westerschelde-tunnel. De partij wil dat het kabinet onderzoekt hoe de tunnel zo snel mogelijk tolvrij gemaakt kan worden. Eerder pleitte de PvdA al voor een jaar tolvrij op proef. En ook sommige andere partijen willen de tunnel sneller tolvrij maken dan in 2033. Een beslissing is er nog niet, die wordt later dit jaar verwacht. Na de uitzending van Opsporing Verzocht zijn er 12 tips binnengekomen over mogelijk corrupte medewerkers in de Vlissingse haven. Deze zomer werd een aantal mensen opgepakt voor het importeren van cocaïne. En de politie vermoedt dat meer havenmedewerkers aan de drugshandel meewerkten. Vandaar de oproep. Er wordt nu aan de slag gegaan met die nieuwe tips. Tolen heeft een nieuwe burgemeester. Marleen Seibers kreeg gisteravond de ambtsketting om. Ik heb het al een paar keer vanavond gezegd. Hier staat echt een blij mens en ook een hele dankbare burgemeester. Die met heel veel enthousiasme nu eindelijk mag beginnen. Ze stelde zich gisteravond voor aan de gemeenteraad en gaf gelijk een waarschuwing. Ze praat al misschien geen Zeeuws, maar kan het wel goed verstaan. Seibers man komt uit Zeeuws-Vlaanderen. En vanmiddag zag deze tv-studio er heel anders uit. Sinterklaas kwam op bezoek. Hij beantwoordde vragen van kinderen uit Zeeland. Had ook digitaal contact met sommigen, soms zelfs met een hele klas. Oh, wat een gezellige boel daar. Kijk. Zeg. Iedereen zwaait. Zitten jullie met de hele klas? Ja. Dat is leuk, zeg, dat is leuk. Volgende week opnieuw een bezoek van de Sint aan Omroep Zeeland. Dirk Thijs uit Middelburg stopt met het bouwen van roeifietsen en stapt over op het ontwikkelen en bouwen van waterroeifietsen. Hij was zelf degene die 35 jaar geleden op het idee kwam om roeien en fietsen met elkaar te combineren. Ja, dat roeien vond ik zoveel lekkerder sportbeweging dan het fietsen. Dus ja, toch maar heel saai alleen met je benen. Dat ik vrij snel op het idee kwam van ja, ik zou eigenlijk die roeibeweging zou ik op die lichtfiets moeten zien te krijgen. Dat je dus met de roeibeweging die lichtfiets aandrijft. En daar heb ik dan, die eerste fiets heb ik meer dan een half jaar aan gewerkt. Dus in 1985 mee begonnen. En in januari 86 reed ik daar het eerste rondje op. Kijk, dit is hem, die eerste roeifiets uit 1986. Je werd een beetje minder waardig aangekeken door de racefietsers, vaak in het begin. Maar dat was dan meestal gauw over als je ze een keer ingehaald had. Dus dat kregen ze toch wat meer respect en ben er toen in verder gaan ontwikkelen. En ja, dat heeft geresulteerd in een hele hoop roeifietsen die ik inmiddels verkocht heb. Er is nog steeds veel vraag naar de roeifietsen, maar Dirk heeft besloten te stoppen op zijn hoogtepunt. Ik ben nu 62 en als ik nu nog weer 50 of 100, een serie van 50 of 100 op stapel zou zetten, dan ben ik straks 70 en heb ik nog geen tijd gehad voor al die andere ideeën. Als ik nu bijvoorbeeld mensen met die subboardjes zie, dat heb ik vroeger ook wel gedaan, met je surfplank gewoon een beetje peddelen. Maar ja, hoe primitief is dat, hè? En hoe langzaam gaat dat? En dan denk ik, ja, met die roeibeweging op hydrofoils, ja, dan moet dat zoveel sneller kunnen. En zo zit ik dus nu ook een beetje met die nieuwe ideeën die ik heb voor met name een roeifiets op het water. Die moet op hydrofoils net boven de wateroppervlak gaan vliegen, zeg maar. En ja, daar wil ik eigenlijk toch echt mee verder, om dat toch verder te ontwikkelen. Dat kan lang duren, maar het moet gaan lukken volgens mij. In zijn vrije tijd zit hij nog graag op zijn roeifiets. En dat die nu niet meer te koop zijn in Nederland, baart hem en zijn klanten toch een beetje zorgen. Ja, ik hoop dat een ander er toch induikt en het over gaat nemen. Maar ja, tot die tijd blijf ik in ieder geval zelf het onderhoud doen aan de bestaande roeifietsen. En af en toe komen er ook weer gebruikte beschikbaar natuurlijk, waar ik weer nieuwe liefhebbers wel eens blij mee kan maken. Maar ja, ik ben ook benieuwd wat de toekomst gaat brengen wat dat betreft. Nu zijn het nog lijnen op papier, maar over een jaar hoopt Dirk dit te kunnen doen. Maar dan op het water. Jongeren die een probleem hebben waar ze niet over durven te praten, kunnen terecht in het Theo-huis in Goes. Theo staat voor Therapeuten voor Jongeren. In de eerste 2 jaar zijn 70 jongeren geholpen door een van de therapeuten of de andere vrijwilligers.
Halverwege 2018 heeft een goede vriendin van mij haar eigen leven beëindigd. En die schok duurde bij mij heel lang. Dat duurde eventjes voordat het echt indaalde. Dus een half jaar later ongeveer, toen had het eigenlijk haar verjaardag moeten zijn. En dat is het moment waarop het bij mij echt eventjes insloeg van oh. En toen ging het ook heel slecht. Wil je wat drinken? Nee, dank je. Is goed. Dan hebben we eerst nog een cavia gekocht. Van dan kan ik dat knuffelen, dat is gezellig. En dan heb ik een soort troost. Maar uiteindelijk vond ik het toch heel fijn om ook echt met iemand erover te kunnen praten en hulp te vragen. Die hulp heeft ze gevonden bij Theo, een stichting die oorspronkelijk uit België komt en gebaseerd is op de rechten van het kind. Theo is ontstaan omdat jongeren in de reguliere zorg vaak benaderd worden als cliënt of patiënt en niet als de persoon die ze eigenlijk zijn. En Theo wil eigenlijk jongeren een stem geven in de hele hulpverlening die ze vragen. Daarbij komen dus de rechten van het kind naar voren, waarin dus een jongere recht heeft op een stukje privacy soms als dat nodig is. Heeft recht op een eigen mening, heeft recht op hulpverlening. Elke jongere die hier binnenstapt, die komt omdat hij met zijn eigen verhaal komt. En ja, dat is vrij, dat is laagdrempelig. Daar heb je geen verwijzing van iemand voor nodig. Dat is gewoon een recht. Dat is geen gunst, dat is gewoon een recht. Dat recht heeft Isis met beide handen aangegrepen en heeft bij Theo hulp gevonden die ze op dat moment nodig had. Je komt ook echt wel in een huis. Het is niet zomaar een gebouwtje waar je wordt neergezet van vertel me je probleem en ik geef je de oplossing of een pil of zo. Maar je wordt gevraagd van hé, wat is er? Kan ik je helpen? En je mag echt je verhaal doen en je wordt heel warm ontvangen. En je mag echt even praten, ook totdat het van je schouders is. En je krijgt ook gewoon feedback van misschien kan je dit of dat doen. Heb je ook het idee dat dat op een professionele manier gebeurt? Absoluut, 100%. Want ook iedereen die hier werkt is wel professioneel. Iedereen heeft er ervaring mee, ze weten wat ze doen. Dus je voelt je hier ook veilig, je bent echt in goede handen. Als je hier bent, dan weet je ook, ik word ook echt geholpen. De gemeente Goes is erg blij dat het eerste Theo-huis in Goes staat en is ook positief over de toekomst. Het is een initiatief dat vooralsnog heel goed bevalt en ik kan het ook zeker in de komende jaren hier wel in Goes zien blijven bestaan. En als gemeente denk ik ook wel dat wij het ook nog op de lange termijn willen blijven ondersteunen met zoals het nu draait. Daarom heeft Isis nog een goed advies. Ik denk dat er heel veel jongeren zijn die gewoon verdrietig zijn of gewoon puberen of gewoon even een nare situatie achter de rug hebben gehad. En ik denk dat er heel veel jongeren zijn die even op het hart gedrukt moeten worden van hey, ook voor jou is het oké om daarover te praten. Doe dat vooral en bij Theo kan dat. Een mooie dag vandaag met veel zon tot laat in de middag. En het was erg zacht met 14 tot 16 graden. Morgen is dat even anders. Dan veel wind en vooral in de middag een paar flinke buien met kans op hagel. En de temperatuur daalt ook aanzienlijk. Zometeen een nieuwe aflevering van Zeeuwse Dokters. Met vandaag onder meer het verhaal van een GGD-arts die ook persoonlijk wordt geraakt door corona. Ja, het heeft mij persoonlijk ook geraakt omdat ik in Oostenrijk geboren en opgegroeid ben. En mijn hele familie woont nog in Oostenrijk. En toen ineens de grenzen dichtgingen, toen kwam het ook wel heel dichtbij voor mij. En ik vond het heel moeilijk om te weten dat ik niet zomaar meer naar mijn familie toe kan. Dat zie je nu met aansluitend het uitgebreide weerbericht. Een hele fijne avond.